carnaval van start. Het is vandaag 5 februari en dit is het Pelemaasjournaal. Voor de mannen was er eerder al de Kelsmiddag en gisteren mochten dan eindelijk de vrouwen alleen op stap tijdens de Hazinnenavond. Met dit vrijgezellenfeest van de boerenbruid wordt volgens traditie het startschot gegeven voor de carnaval in Venray. Donderdagavond, zo rond de klok van 8 uur, liepen er veel dames door het centrum van Venray. De carnaval begint traditiegetrouw met de Hazinnenavond. Ook wel bekend als de vrijgezellenavond van de boerenbruid. Had het een groot gedeelte van de dag geregend, was het begin van de Hazinnenavond in ieder geval droog. Ja, ik ben altijd wel een beetje het zonnetje in huis, dus dat kost ook niet anders eigenlijk. En heb jij er zin in vanavond? Ontzettend veel zin. Ik ben beneden 2.0, is voor mij ook nee. Dus ik ben beneden wat ze in petto hebben vanavond. Hazinnenavond 2.0 is dit jaar de vernieuwing. Maar wat houdt dat in, 2.0? Het concept houdt in dat we dit jaar in een nieuw jasje wilden steken. We hebben ontdekt dat Hazinnen het elk jaar wel super leuk vinden, maar ook vernieuwing willen. Dus wij gaan het gewoon dit jaar proberen. Dus Hazinnenavond 2.0, andere opzet, ander jasje. En we hopen dat Hazinnen het vanavond ook erg naar hun zin hebben. En waarom wijken jullie daar dus vanaf? Omdat jullie iets nieuws willen, dat begrijp ik. Maar zijn jullie bang voor negatieve reacties? Nee, dat zijn we niet. Want er zijn toch Hazinnen. En Hazinnen houden van een feestje. En ongeacht in welk jasje het ook steekt. Hè? Maar wij zijn benieuwd naar alle reacties. Zowel positief als negatief. Dus ik zou zeggen, ja, laat het ons weten. Maar wat vinden de Venrayse dames van deze Hazinnenavond? We hebben er weer gewoon heel veel zin in. Het is altijd een keigezellig feestje. En we zijn nou heel benieuwd naar de Hazinnenavond 2.0. Ja, dat doen we met onze spullen. Waarom ga je naar zo'n Hazinnenavond terwijl hier helemaal geen mannen zijn? Ja, dat is juist leuk. Gewoon even geen mannen, nergens naar kijken, lekker lol maken met de vrollie. Ja, we gaan doen heel veel plezier maken natuurlijk. En gezelligheid, daar zien we op zoek. En dan hebben we gehoord dat je nog maar naar 2 kroegen kan deze keer. Hoe vinden jullie dat? Ik vind wel, op zich vind ik het leuk om bij elkaar te zijn, om met z'n allen bij elkaar te zijn. Dus, ja. Dus het maakt jou helemaal niet uit waar je dan bent? Nee, echt niet. Als het maar feest is en gezelligheid. Gewoon een gezellige avond, samen met vrouwen. Geen mannen, geen chemie, gewoon met de meiden, alleen op stap. Super. Je ziet er prachtig uit. Heb je dat speciaal voor vandaag gedaan? Ik heb mijn rok niet kunnen vinden. Last minute, 10 minuten van tevoren. Gewoon mijn nagels gelakt. Nee, het is allemaal last minute. Niet van tevoren voorbereiden, gewoon gaan. Als bedankje ook een sambabal voor Olly. Dit is niet voor de batterijkist, je moet zelf rammelen. Dit is een opener. Kijk eens. Alsjeblieft maar. Natuurlijk heeft de boerenbruid een taak tijdens deze Hazinnenavond. Dit is in ieder geval 1. En ik moet wortels gewoon verkopen voor ons goede doel, het jeugdsportfonds. Daar gaat dan de opbrengst naartoe, dus ik ben benieuwd. Begon de avond droog, zal dat zeker niet voor de hele avond gelden. Ik heb gehoord, heel nat van binnen. Maar hoe die geïnterpreteerd mag worden, dat is ieder voor zich. Ik wens jullie een hele fijne avond. We gaan beginnen. Dankjewel. Afgelopen woensdag kwamen alle schoolprinsen en prinsessen bij elkaar voor de traditionele groepsfoto. Maar dit jaar was de middag anders dan normaal. Vanwege het 7x11 jubileum van de Pielhaas is er dit jaar voor gekozen om de middag voor de schooljeugd groter aan te pakken. Vandaag is een treffen van alle schoolprinsen en prinsessen van de gemeente Venray. Dus alle basisschoolprinsen en prinsessen zijn hier in de jeugdtent van de Hazekeutel aanwezig. Andere jaren dan is het natuurlijk in een hele kleine vorm met de prinsen en de prinsessen van de basisscholen. Dat doet de jeugd van Vastelovenstraat. En dit jaar hebben we als Pielhaas eigenlijk ook wel de opdracht gekregen om voor alle doelgroepen een leuk feest te geven. En vandaar natuurlijk het jubileumfeest 7x11, ja, dat is wat we nu doen. Dit doen we eigenlijk al 7 jaar, alleen niet in deze grote omvang. Normaliter hebben we dat altijd in het Dodenpark, waar dus alleen de prinsen en de prinsessen uitgenodigd zijn. Dit jaar hebben we in samenwerking met de commissie 7x11 van de Pielhaas besloten
om ook de kinderen daarbij uit te nodigen. Dus om een grotere opzet van te maken. Speciaal voor deze middag is de jeugdtent eerder opgebouwd dan andere jaren. Normaal wordt die op woensdag pas gebouwd, woensdag, donderdag. Maar we hebben nu een samenwerking met de Hazekeutel en met Paul Hulsman. Hebben we met de handen bij elkaar gestoken en gezegd van nou, we kunnen hem eerder hier neerzetten. Ook samenwerking van de gemeente. En daarmee kunnen we dit toch wel unieke feest vandaag vieren. Naast zo'n 700 kinderen, alle schoolprinsen en prinsessen en het jeugdtrio van de Hazekeutel waren er nog een aantal mensen die niet mochten ontbreken natuurlijk. Prins Paul VI kwam samen met zijn adjudanten Ben en Sjoerd en vorst Rob de 2 nummers van dit jaar zingen. We hebben vanmiddag naast een hoop artiesten die optreden, hebben we ook een quiz. Dat was ook al bij de Jeugdvastelovensstraat. Alle kinderen, alle prinsen en prinsessen van de basisscholen die doen daar aan mee. Eigenlijk alle kinderen in de tent kunnen er meedoen. En als prijs kunnen ze daarvan een nieuwe prinsoutfit voor een eigen school winnen. Daarnaast hebben we ook nog een prijs voor een leukst verklede kind, jongen en meisje. Dus die krijgen we straks weer allemaal. Met een volle tent, verschillende optredens en leuke activiteiten kan deze speciale editie als een succes worden gezien. Ja, het is één groot succes. Het is hartstikke leuk als je kijkt. Kinderen hebben het allemaal ontzettend naar hun zin. Iedereen vindt het leuk, dus super feest. Tot zover dit Pelemajournaal. Deze uitzending zal worden herhaald tot en met morgenavond 6 uur. En morgen is er ook een nieuwe uitzending te zien van Venray van Toen. En deze staat geheel in het teken van de carnaval in Oostrum. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Tijdens de Rouge is het overwegend bewolkt en mogelijk breekt zelfs de zon even door. Dus als het goed is worden alleen de Rougers zaterdag nat en het publiek niet. Zondag neemt de kans op regen aanzienlijk toe, maar ook dan zal de zon zich af en toe laten zien. Bedankt voor het kijken naar deze uitzending, een fijne carnaval en graag tot volgende week.